Top is je bent, man. Kom. Ja. Bedankt. Cloudsuite. Oh. Waarvoor? Tuurlijk. Ik ben Freek en werk nu sinds 2018 bij Cloudsuite. En dat doe ik in de rol van Sales Manager. Ik ben Rosalie, ik ben platform support specialist bij Cloudsuite. En ik ben hier werkzaam sinds januari 2023. Ik ben Arie van Pelt. Ik ben sinds 2019 werkzaam bij Cloudsuite en ik ben hier gestart in de rol van consultant. En dat doe ik nog steeds met veel plezier. Een typische dag bij Cloudsuite ziet eruit dat ik op de weg zit, dat ik bij groothandels in Nederland en België op bezoek kom om te kijken of hun vraagstuk wat e-commerce betreft past bij onze oplossing. We beginnen altijd met het opstarten van alle systemen en alle monitoring om even te kijken, nou, wat is de status van alles en zijn er hele belangrijke blokkers binnengekomen. En vervolgens heb ik dan een aantal dailies met verschillende teams. We nemen even de prioriteit van de dag door. Daarna ga ik lekker aan de slag met alle openstaande tickets. Afhankelijk van de hoogste prioriteit, daar starten we dan altijd mee. En zo vliegt de dag eigenlijk altijd voorbij. Typische dag begint al snel met de daily, met het team. Even kijken waar gaan we vandaag aan werken, waar liggen de prioriteiten. En vanaf dat moment ga ik van het testen van tickets tot aan het uitwerken van nieuwe requirements voor een klant, tot aan het schrijven van een projectplan. Of tot aan het bellen met een klant. Geen dag is eigenlijk hetzelfde daarin. De eerste 90 dagen bij Cloudsuite waren, die vlogen voorbij en waren ontzettend fijn. Ik werd al gekoppeld aan een buddy. En met die buddy heb ik eigenlijk het hele plan doorgelopen. Hebben we doelen gesteld en wist ik eigenlijk meteen toen ik binnenkwam wat een beetje het plan was voor de komende 90 dagen. Binnen het salesproces zijn er vaak lange trajecten en binnen die trajecten heb je vaak meerdere afdelingen nodig om tot een mooi succes te komen. Daarvoor is het voor ons heel belangrijk dat we ook met verschillende afdelingen kunnen samenwerken. En zo werken we met consultants samen en met designers om uiteindelijk de klanten te kunnen overtuigen van ons platform. De cultuur bij Cloudsuite ervaar ik als vriendelijk, maar ook heel professioneel, waarin je ook echt wel de ruimte krijgt om je eigen ambities waar te maken en te kunnen groeien in de organisatie. Het leukste uitje waar ik bij aanwezig was is zeker weten wel het weekendje naar Maastricht. Ja, het tofste uitje was toch wel echt de trip naar Valencia. Met de hele groep een weekend lang heel veel lol hebben gehad, veel hebben gezien en tot de late uurtjes zijn doorgegaan. Het hele weekend zat volgepland met leuke activiteiten en gezellige borrels. Dus het was echt ontzettend leuk om met z'n allen zo'n weekendje weg te gaan. Maar ik moet zeggen dat we daarmee ook de andere uitjes die we na ieder kwartaalmeeting doen niet te kort moeten doen. Dus we doen eigenlijk best wel veel. Maar Valencia, daar kunnen we niet meer aan tippen natuurlijk. Als ik aan Cloudsuite denk ik aan een bedrijf dat enorm hard werkt om hele mooie successen neer te zetten. Maar waarbij humor zeker op de tweede plaats moet komen. En als dat er niet voldoende is, dan mag je mij bellen. Als ik Cloudsuite kan omschrijven, dan vind ik het bedrijf met een hele open cultuur en erg innovatief. Als ik aan Cloudsuite denk, dan denk ik aan een stukje sfeer, professionaliteit, maar ook een plek waar je jezelf kan ontwikkelen.